Als ik zei dat er niet gepraat mocht worden tijdens het maken van een oefening, dan deed je dat ook niet. Je probeerde dan wel je buurman alles duidelijk te maken met gebarentaal. Wat soms echt wel tot hilarische toestanden leiden en ons heel wat vermaak bezorgen. Ik ga je zeker een vast hart missen. Scheepenspoort. Een rustige, zeer trendy genieter met de capaciteiten van een stand-up comedian. En heel schooljaar liet hij ons genieten met zijn grappige opmerkingen, ludieke gelaatsuitdrukkingen en goedlachse karakter. Lange tijd was hij betoverd door dat ene meisje, waardoor ik hem tijdens de GDT heel goed in toog moest houden. Maar bovendien